Lang geleden lag de Hansestad Harderwijk aan de Zuiderzee. Het water van de Zuiderzee kwam bijna aan de poorten van de stad en dat is ook te zien aan oude prenten. De muren staan er nog steeds. In 1932 werd de Zuiderzee afgesloten en door de drooglegging van de polder ligt Harderwijk sinds het midden van de vorige eeuw aan de Veluwe randmeren. Het leek allemaal zo mooi vroeger, maar het was hard werken. Het water speelt nog steeds een belangrijke rol als recreatiegebied en zorgt voor nieuwe natuur. Water is dus in het heden en verleden belangrijk voor de stad. Het project Waterfront geeft de kustlijn van de stad in de nabije toekomst een compleet ander aanzien. Het water komt dichterbij. Aan Boulevard komt een haven waar straks de plezierjachten kunnen aanleggen om te genieten van de recreatie en de horeca. Het eerste deel van het project is het zogenaamde strandeiland. Maar voor Harderwijk weer een haven aan de boulevard heeft zoals wel eer, moet er nog heel wat gebeuren. Dagelijks schrapen enorme machines zand uit de grond. De geul die er nu is ontstaan moet nog worden voorzien van dambanden. Hoe het verder gaat, we houden je op de hoogte met filmbeelden en foto's. Heb je zelf mooie beelden, stuur ze ons toe. Dan zullen we ze publiceren.